Heerenveen op jacht naar clubrecord. Padstelling tussen Harkemasse Boys en trainer Wiep Rodenhuis. En Rick Hofstra, favoriet op Iepen FK Darts. Het is maandag 14 november. Dit is de sport in Boppenslag. Goeien, in de komende 24 minuten in dit programma omtinken van de Frieske sport van het oude weekend. Zo spelen Harkemasse Boys het wichtige degradatiedueltje in Montfoort en we hebben zelfs ook weer een reportage over zijn eigen hinder, Dirk Buitenzorg. Dat alweer Azen, nou eerst omtinken van het betellen voetbal. Want Sportclub Heerenveen is dwande met een unieke serie. De ploeg is al 9 wedstrijden zonder verlies en is op jacht naar een uniek clubrecord. Door de knappe reeks is Heerenveen intussen opklommen naar het 6e plak op de ranglist. Maar toch klinkt er ook kritiek, want het spul is lang net altijd een uitjoegend. En zijn ploegen als NEC, Heracles Almelo en de Graafschap waren wel net verlen. Het leek spul viel de wol als verlies. Op deze toonje te midden speelt Heerenveen een oefenwedstrijd tegen Almere City. Maar geen enkele basisspeler van het eerste doet mooi. Al ben ze wel onwijzig als taskoger. En trainer Ron Jans liet de coaching oer onder het duo Henk Herder en Jan de Jonge en zit zelf op de tribune. We zullen het hebben over de resultaten van Sportclub Heerenveen, want de ploeg had al zo'n 20 augustus net meer verlen. En als ze de volgende 2 competitiewedstrijden ook nog winnen, dan hebben ze overwedstrijden op regen net verlen en dat is een clubrecord. Ik wist het niet dat het überhaupt een clubrecord zou zijn, dus wij zijn er niet mee bezig nu. Jij hoort het nu net van mij. Ja. Al 9 wedstrijden op Riegen zonder verlies. En toch is er kritiek. Want net sinds de goede resultaten houdt het voetbal net oer. Het publiek wil onvallend en attractief voetbal zien, maar Heerenveen is eigenlijk vooral een counterploeg. Je wilt natuurlijk vroeg druk zetten op de tegenstander en vooral het spel maken. Maar goed, we hebben dit seizoen ook gemerkt dat we daar nog moeite mee hebben. En dat we vooral op de counter spelen. En dat ligt ons wel erg goed met de snelheid voorin. Routinier Gerald Sibon had wel een idee over het voetbal wat Sportclub Heerenveen op dit stuit zien liet. Het is nu wel helder waar onze kracht ligt. En het is ook wel helder waar onze zwakte ligt. Dus je probeert zoveel mogelijk te verbloemen en de kracht probeert zoveel mogelijk uit te buiten. En dat ligt momenteel niet in het meest charmante voetbal, maar wel in het effectieve. Dus dat is op een gegeven moment ook waar je dan voor gaat kiezen. Ik weet wat jij bedoelt met de kracht, want dat zijn ongetwijfeld de buitenspelers en de individuele bevliegingen van Oussama Assaidi en Narsing. Maar waar vind jij dan dat de zwakte ligt? Onze zwakte is gewoon druk naar voren uitoefenen. Kijk, en dat heeft natuurlijk ook te maken ook met het krachten dat je verspeelt in de aanval, waardoor je verdediger natuurlijk iets minder kan brengen. En dan staan we niet goed, we schuiven niet goed door. En dan kun je beter gewoon een beetje op je af laten komen. En zorgen dat er ruimtes liggen, waardoor wij weer op ons sterk zijn. Sibon leidt de vinger op het zere plak. En dit is ook het punt dat Ron Jans nog verbeteren wil. Want Heerenveen voetballt nog lang net zoals Jans het voor eigen het. Al is hij het er net mee eens dat Heerenveen een echte counterploeg is. Ik ben het er helemaal niet mee eens zelfs. We willen wel, dat als je de bal verovert, dat er achter de verdedigers van de tegenstander wel iets ruimte is. Met name voor de snelheid en de acties van onze zijkanten. Maar we willen niet afwachtend voetballen. En ik vind dat met name in thuiswedstrijden dat we nog te veel fases hebben. Dat we te veel op eigen helft eigenlijk lopen. Een oorpunt dat bijdraagt aan de knappe serie is dat Heerenveen heel iets minder 10 doelpunten krijgt. In de laatste 9 wedstrijden maar zo'n. En dat is opmerkelijk, maar zoent Jeffrey Gouwenleeuw in de basischit had Heerenveen net meer verlen. En shot de verdediging er volle minder kwetsbaar uit. Het is natuurlijk wel leuk om te horen, maar goed, het ligt niet alleen aan mij. Wat voeg jij toe, denk je? Ik denk dat ik wel vooral rust toevoeg aan het elftal en vooral ook achterin. En, dat straal ik misschien ook wel uit naar de anderen. Als Heerenveen de komende 2 competitiewedstrijden in RKC Waalwijk en NAC Breda wint, dan schroot Ron Jans clubskiernis maar een unieke serie. Wij willen strijden voor Europees voetbal en eigenlijk willen we dat halen. En dat vinden we veel belangrijker dan een serie doorbreken. Maar ik vind het ook wel leuk om een beetje met statistieken te werken, moet ik zeggen. En, we zijn in ieder geval op de goede weg. Want als je ziet na 3 wedstrijden 1 punt, dat je nu, als je kijkt naar het aantal punten en naar het aantal doelsaldo, dan hebben we het hartstikke goed gedaan na die eerste 3 wedstrijden. En, dat geeft ook wel aan dat wij wel kwaliteit in huis hebben. En even van de Maiskrowers, Heerenveen woon ek van Almere City. Met Fjouwerien.
Het lijkt erop dat Harkemasse Boys en trainer Wiep Rodenhuis uit elkaar gaan. Beide partijen lezen in een padstelling en komen er net uit. En dus gaat de club nou op zoek naar een trainer die dit seizoen ommaatje kan. Het conflict tussen Rodenhuis en het bestuur van Harkemasse Boys gaat over assistent-trainer Mark van Meel. Een reconstructie. Dit verhaal begint van Zimmer. Assistent-trainer Willem Wening houdt op en de club maakt op zoek naar een nieuwe assistent. Dat valt net daar. 5 kandidaten die de Rodenhuis ondraagt, kennen net. Rodenhuis gaat dan op vakantie en het bestuur benoemt de nieuwe Mark van Meel. Al gauw doorblikken dat Rodenhuis en Van Meel net maar elkaar kennen. In de bus onderwijs naar de wedstrijd in Heerenveen krijgt Van Meel een sms waarin zit dat Rodenhuis voortgaat bij de boys, waarop hij hut op yes zei. Rodenhuis stapt naar het bestuur. Van Meel eruit of ik eruit. De selectie zit achter de haattrainer en het bestuur helpt Van Meel bij de eerste selectie bij. Een paar dagen later krijgt Rodenhuis te jaren dat het bestuur van Meel een oren functie ziekt. Rodenhuis snapt er neer van en meldt op ziek. Hij is bot teleurgesteld. Hoe het nou verder mat, is net duidelijk. En de beide haatrolspelers, trainer Wiep Rodenhuis en assistent-trainer Mark van Meel, willen net reageren. Alleen nog voorzitter Pieter Spinder wil een taalachting Jan voor uw camera. Wiep wil dat we Mark van Meel heel ontslag jou, want wie zei ik ken de jeugdcoördinator of zo worden. En wie vinden, en dat bedoel ik vinden, dat wie zelf bepalen wat Mark van Meel dan wil. Het is net om Wiep besteed om dat te zeggen. Dat is dus op dit tijd het probleem. Dus hij is een impasse. Ja, het is een impasse, ja. Denk je dat je hem hier nog uitkomen kennen? Ik weet het net, Wiep is ziek en ja, als er wat beter is, dan zit er melden, denk ik. Dus het bootje luidt bij Wiep Rodenhuis? Of bij de doktoren. Ja, meen je dat serieus? Nou ja, hier is ziek en ja, dus de dokters beslissen, denk ik, dat er weer ontwerp moet net. Nevens mij, en dat weet je zelf ik, maar dat Ron of Van Meel je bloot ja of nee? Nou, ja, misschien wel, maar ik officieel is dat. Wat vind je ervan? Ik vind het net leuk. Ik ging het net verwachten van Wiep dat er toch ik hartstikke goede ervaring met Wiep en staat er nou opstelt. Ik vind dat er bij ons alle Harkemasse Boys in de steek ligt. Ja, je balen flink van hem. Ja, zo mag je het wel zeggen, ja. Dan maar op zoek naar een nieuwe man. Peter Maas, is dat een nieuwe man? Maar we gaan lesje, dat is krijgen zoals zo. We gaan lesje met mijn naam en dan geven we 9 weken mijn onderslag. Peter Maas zit heeg op het listje. Die besteedt inderdaad wel op lesje, ja. En heeg, Willem Brouwer voor volgend seizoen? Nou, Willem is wel een man die Harkemasse Boys kent. Het is een gedreven man, rustig. Dus het is een optie. Ik weet het net of er mij moet komen of wat er geschikt is voor Harkemasse Boys. Ik weet het net, maar het is een die op lesje kent. Genoeg over alle listjes, genoeg over deze kwestie. Oer naar het voetbal op Sportpark de Bosk nam Harkemasse Boys uit Oude Sneun op Tjen Montfoort. En dat is een concurrent in de strijd in degradatie. Montfoort had 1 punt minder als de Harkemasse Boys. Want het is een echt degradatieduel. Het duel tussen Harkemasse Boys en Montfoort. Maar deze 2 trainers op de bank. Konrad Ongersma en Willem Wening. Voor hoe lang, dat is vanzelfs nog de vraag. Het duel wel, maar Oebeles Kokker hier in duel. De actie die is als altijd vrij. Dan het 16 meter gebied in en dan krijgt hij de penalty mooi. De scheidsrechter die zei dat het een penalty is, maar het is de grote vraag of het er echt eentje is. Deze actie is sowieso verschrikkelijk vrij, maar dan wordt Oebeles Kokker hier echt deadline ja of nee. Hij gaat wel een beetje makkelijk lezen, krijgt een liedsetje, maar het is blijkbaar genoeg voor een penalty. En dat is op dit stuit ook zo wichtig. De penalty dan van Oebeles Kokker zelfs. En jawel, hij scoort de 1-0 in de eerste helte. Oebeles Kokker. En dan komt het muziekje van de speaker. Speciaal voor Willem Wening. Het Willempie van André van Duin. En de spelers winnen Oosa Wiersmaai. 1-0 dus voor Harkemasse Boys. En het beste spul is Savisa van de Harrekieten. Hier een verschrikkelijk grote kans van René van der Wij. Maar hij hier misschien hem jeder al aan matten. Of jeder op goal zitten matten. Een grote kans dus van René van der Wij. En ik in de tweede helft Harkemasse Boys dat beter is. Een flater hier in de verdediging. En weer René van der Wij die in de spits zit. Maar een verschrikkelijk grote kans. Maar hij mist deze bal hier. Dat weet er zelfs vanzelfs ik wel. Volle meer met waar matten. En dan komt Montfoort toch in de eindfase dicht bij de liekmakker. Trochte wie het net wist, ja, dat net. Maar Harkemasse Boys brengt hem zelfs tot de kans te missen. Toch nog geen problemen. Hier bereikt het schot van Mitchell Bottenheft. En een goede redding van keeper Jacob de Vries. Het bloedt bij 1-0 en ik deze vrije trap in de eindfase van Jeroen de Vlieger. Smiet neemt meer op en dus winnen de Harrekieten bij 1-0 van Montfoort.
Is dit het Willem Wening en Konrad Ongersma effect? Ja, misschien wel, misschien zeker, maar die jongens hadden keihard voor werken. Ik denk dat we nauwelijks wat voor die jongen hebben. Het verschil, er zit nu 1-0 op het bord, maar dat zoveel kansen aan. Dan maakt het zichzelf nog zo moeilijk, maar ja, als het zelfs jongen, er werd enorm volle strijd leveren. Elke meter is er voor knokt. Dat wonen die jongens en loon naar werken, absoluut. Voortrog mij de stoorn in de topklasse onder leiding Git Spakenburg maar 31 punten. Nu 13 spielenwedstrijden voor Rijnsburgse Boys en Noordwijk. Harkemaarse Boys doet hele goede zaken op een ranglist en neemt wat afstanden van de onderste regionen. De Boys staan nu 12e met 11 punten nu 13 wedstrijden. Tak op sneun, dan speelt het Harkemaarse Boys een uitwedstrijd tjin de nummer 9 en dat is HHC uit Hardenberg. In Ljouwert waard snijn het Iepen Fries kampioenschap darts houden. In totaal kwamen 270 darters uit heel Nederland op dit kampioenschap, waaronder een groot part van het Nederlands team. Enige Fries in dat team is Rick Hofstra van Snits en hij is dan ook de grote favoriet. In 2004 ging het Iepen FK ten onder een eigen succes. In steeds van 700 deelnemers kwamen er meer dan 1500 en roen alles vast. Zo'n jaar later had de Frieske dartboen de trie weer oppakt. En tegemoet met de NDB, de Nederlandse dartboen, stiert het Iepen FK weer op een kaart. Met 270 deelnemers scoort het Iepen FK heel goed. En het WTC Expo blijkt een goede locatie voor zo'n groot evenement. 64 wedstrijdborden zorgen ervoor dat er een vlotte terugstreming is. Bij de Malje tellen we 170 deelnemers. Met als grote Frieske favoriet Rick Hofstra. Wij troffen de boenscoach en vregen wat hij van Rick Hofstra vindt. Een ingetogen professional. Die veel voor zijn sport over heeft. En dat kun je ook terugzien in de geschiedenis van Rick. Een man met heel veel potentieel die goed begeleid moet worden. Als dat gebeurt, dan weet ik niet waar zijn grens ligt. Hofstra won snel een oefenwedstrijd met Nederland in Friesland met zo'n treien. Maar verleert zelfs van een andere Fries, Danny Noppert. En Danny Noppert komt van de Jouwer, is nog maar 20 jaar, maar zoent dit jaar, onder meer toch winst op Hofstra, wel Fries kampioen. Ja, het gaat al snel. Ja. Ik ben dit seizoen ben ik begonnen met FDB'tjes gooien, dus in Friesland. En gesloten Fries heb ik gewonnen. Dat is heel mooi. Ik heb nog nooit in de finale gestaan van de FDB toernooi zo wat en ik. Ja, en gesloten Fries winnen is altijd mooi. Danny Noppert had dus talent. En hier in Ljouwert kan hij zien of hij de jongens van Boeten-Friesland partij aan kan. Het begin is goed, want na deze oerwinning gaat hij terug naar de tweede ronde. Rick Hofstra is nog de waande met zijn tweede ronde. Hij speelt het zien Freddy de Haan uit Greenslaan en die pakt een 2-0 voorsprong. Aan de andere kant van het boord staat zijn stadsgenoot Leo de Wacht, de aanvoerder van ONS. Die rekt eruit in de tweede ronde, maar dat is geen schande in de lettere finalist. Aan de andere kant smiet Freddy de Haan 120 uit en Hofstra leidt er al in de tweede ronde uit. Ja, Joort is even slikken, hè? Want dit ben we net wend vandaag. Nou, de laatste paar toernooien op de NDB-rankings doe ik al niet zo heel goed. Verlies ik elke derde, vierde ronde. Ja, vandaag de tweede ronde dan wel heel snel. Maar ja, volgende keer maar weer beter, zeg ik dan. Een mens blijft toch een mens. En die heeft ook gevoel en situaties die een rol meespelen. En bij Rick is een gevoelsmens. Ja, komt dat voor. Dat hij wel eens een beurtje heeft wat iets minder is. Nou, we hebben in december nog ingesloten Nederland en dan wordt de ranking opgemaakt van het Nederlands team. En ik sta nu gedeeld vierde. Na dit toernooi weet ik niet hoeveel ik sta, maar ik hoop dat ik gewoon bij de eerste 8 sta. Dan mag ik volgend jaar weer kwalificatie spelen voor de Lakeside. Ondanks vandaag zit hij gewoon in het nationale team? Ah, dat is leuk dat je het probeert. Dan zeg ik geen jou. Dat moet beargumenteerd worden. Orenvriezen doch het beter. Sander den Hartog en Daniel Hoogstra hellen de laatste 16. Maar dat is ook het eindstation. En Danny Noppert zit ook bij de laatste 16. Hij pakt een 2 voorsprong en mist zijn eerste matchpoint. En dat doet er nog een keer op de stand 2 gelijk. En dan wordt het een dreig verhaal. Want zijn tegenstander, Hopic, die is trefzeker. Noppert verliest met 3-2. Dubbels, hè? Dubbels. Ja, helaas op het laatste moment woord gewoon net. En, dan zit er niks op. Hij gaat de best. Er hier meer in zitten, joh. Kun je absoluut wel kunnen winnen. Maar ja, dubbels, zo gaat dat speeltje. Doe ik eerst mijn halve darter. Ja, ik begin hartstikke prima. Ja.
Ja, het ging hartstikke best, maar ja, dan moest het ik ook maatje. En dus geen Friezen in de finale van dit Iepen Fries kampioenschap. Wie de vrouwen treffen Roelie Bakker en Eileen de Graven. En het is Eileen de Graaf die het Iepen Fries kampioenschap hier wint. Speelster van het Nederlands team. En een heel sterk podium bij de Malje, want beide Malje haar geplaatst van de Lakeside, de grote wedstrijd. Wesley Harms en Christian Kist. En het is Wesley Harms die zijn eerste Iepen Frieske titel pakt. Hij wint Ljouwert 2011. Miranda Wolfslag van Ljouwert is nu een Nederlands kampioen judo geworden. Van Wolfslag, hier op Archiefbeeld, is het voor het eerst dat ze de nationale titel pakt in de klasse 152 kilogram. In de finale wist ze te winnen van Jannie van der Meer uit Greensloon. Nick de Vries is wereldkampioen karten in de KF1-klasse geworden en dat is de hoogste klasse. De 16-jarige snitser stelde zijn titel veilig in het Japanse Suzuka. Vrienden hier waard hij een trepje leger en al wereldkampioen. Takkens seizoen stapt de Vries, die een contract had bij het team van McLaren, oer naar de grote raceauto's. En op de drafbaan van Wolvergeer wie sneun een spectaculair duel. Hutfietser Johnny Hogeland nam het op tegen draafhinder Unforgettable. Beide winnen ze een heat en dan komt het on op een tredde en beslissende heat. Johnny Hogeland aan de binnenkant. Go Johnny! Go, go, go! Johnny Hogeland, is hij op tijd of net niet? Net niet op tijd. Unforgettable wint het. Ja, Safir is uw eigen hinder nog net, maar we hebben in de oude weekend Wolschenkind dat Dirk Buitenzorg in goede handen is. Had een mooi plak bij Eelke Kruis en wordt pittig traind terug Sjoukje Wagenaar. Maar wij als sportredactie van Omroep Friesland woen dat ek wel dus mijn eigen sjen. En dus togen we nooit ter band. Waar ben jullie? Waar is die sportredactie? Nou ja. Hoe zit het ervoor maar zien, de Sjoukje? Ik wil even op wijze van slag samen. Nou, het gaat heel goed met hem. Hij kan nou netjes voor de karren winnen en hij kan al een beetje naast de oren. En hij doet het eigenlijk helemaal goed. Hij had nog net een stap verkeerd in. Ja, nee, maar goed, dat mag wel het beste hinder van Nederland worden zelfs. Dus, ja, dat van de raad. Dan geef maar lietse stapjes. Nee, maar goed, dat hebben we net genoeg om uit. Super. Oké. Kan er wat draven? Hij kan heel goed draven. Ja, er zit wel vuur in. Ja. Het is wel een beetje een doordag. Je moet er wel een beetje opletten, want hij wil wel eens een voorportje aan of eens een keer een biet. Nou, Rolf is lekker boos. Om te zeggen, het beste, dat kan je net. Dat moet je in de rest van de tijd moet je dat zien. Maar de eigenzinnigheid van Dirk... Eigenzinnig is er wel, en, ja, inderdaad. Je ziet het ook griezelig, maar je is altijd erop. Ik liep vol als je oorste hinders, dus dat is natuurlijk al een goed teken. Het kost dus in vermogen. Nou nee, het is zo, we hebben verste wat ik betreft, we hebben alle massa van de wereld. Als ik weet niet hier dat ze satellieten hier, dan hier kijk ik dat oors niet hier, maar omdat het Friesland is, laten we dat zo gebeuren. Kun je even bij hem zeggen? Beginnen. Zo is hem nog nooit zien, hè Roelof? Spannend. Spannend. Zo ik net, hè? Maar je niet. Is je wie? Hij is nou al dwes. Nee, net dwes. Hij is ongeduldig. Hij is ongeduldig. Gooi je eruit. Er moet wat in zitten. Ja. Hij wil druk. Nou, Gerrit, jongen. Ga maar op. Ja. Ga maar op. Ga maar op. Maar wat vies ervan, Arjen? Ja, een mooi beestje. Ik ben ontroerd. Vooral, ja. Vooral de achterkant, Vooral die achterkant. Ik voel wel paardenfluisteren weg. Iemand herstelde kapsel, hè? Je doen we een paar rondjes, gewoon een beetje joggen en naast elkaar rijden, zodat ze dat een beetje leren. Nou, zij doen het net al te warm rijden, want hij begint een beetje snotterig te worden. Nou, en hij moet eigenlijk net verkouden worden. Het is koud, hè? Kijk, hier heb je dat je weer onderin. Rijdt hij wel wat? Is het goed? Heel goed. Je bent net erg hut, hè? Nee, je net vrij traag.
Die hoenen spelen. We hebben die hoenen gekocht. Hij had nou de eerste bij de hinders al in heel hard jongen. Dus, hij is in goede conditie. Hij had wel de neiging om naar voren te gaan, dat is ook wel. Maar houdt hij dit lang vol, hè, dit tempo? Hoe is hij conditioneel? Is te snel, denk ik. Hij pakt wel heel de binnenbocht. Dat is tactisch sterk. Het is geen dom hinder. Ik zet er nog geen geld op in. Zit er een training over op? De training zit erop voor jou. Met jouw ronsjes? Nu kan ik niet tellen. 5. En met jou keer dit wel genoeg training, de auto's hebben wel genoeg conditie op. Ja, dit is voor jou dit wel genoeg. Dus ze doen de hele dag boetenbjatje en dan zitten ze elkaar achterna, dus ze doen eigenlijk de hele dag ticketje. Maar het gaat wel heel goed en netjes om de beurt voorop rennen en naast elkaar. Ga maar winnen. Ja, alles wat we ziek. Nee, dat wordt wel even. Kom maar. Even gaan worden. Boesdoekje erbij. En dat zag je de sport op deze manje. Meer sport, tak om tongetje, dan on tafel in uw eigen sportcafé. Assistent kampioentrainer Henk de Jong, algemeen directeur Gerard van der Belt en topscorer bij de Ljouwerters Erik Bakker. Waar weet ontan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag.